En we staan voor kamer nummer 27, jawel. En hier zitten J3, dat is Jelle, Jorrit en Joris. We're going in. Het is alle drie. It's us. Geen camera. It's okay to be gay. Ja, hij ligt gewoon daar voor. Als je op tv kijkt. Nee, zo ligt je. Je knalt je Rieken dan? Ja. Heb je ook tegen de gehoord? Nee, helemaal niet. Ja. Zie je? We gaan gewoon vallen bakjes op. Doet je knal een bed. Zat op die camera? Met het bestuur en de directie. Oh, alleen maar. Is dat helemaal klaar? En niet andersom. En dat waren hele mooie woorden. Ja, dan gaan we terug Schaars door. zei. Ik herhaal ze nog maar Ja. even.